Het aantal kitesurfers is verdubbeld. Het aantal plekken om dat te doen in Zeeland is hetzelfde gebleven. Wordt dat straks een strijd tussen surfers en normale strandgasten? Het probleem is het grootst op het moment dat de wind aanlandig draait. Dus dat die recht het strand opkomt. Dan zitten wij met onze sport op een mooi strookje langs het strand. Maar iedereen zit in hetzelfde strookje. En verder vandaag. Topsprinters denderden door de provincie. En over stoere Vlissingers 450 jaar geleden. Goedenavond. Dat wordt proppen deze zomer. Kitesurfscholen in Zeeland maken zich zorgen. De afgelopen 2 jaar zagen zij het aantal kitesurfers verdubbelen, terwijl er geen plekken om te kitesurfen bijgekomen zijn. En dat kan vooral in het toeristenseizoen tot problemen leiden. Niet alleen voor kitesurfers trouwens. Zodra het seizoen weer begint, dan zien we inderdaad dat de zwemmers en kitesurfers dat in één gebied toch wel vrij krap gaat worden. Zeeland kent een 10-tal plekken die zijn aangewezen waar kitesurfers het hele jaar hun sport mogen beoefenen. Daarnaast mag er een deel van het jaar in Ouwerkerk en ten noorden van de Grevelingendam gekitesurfd worden. Langs de Walcherse kust geldt een verbod. Datzelfde geldt voor Rilland. Vrouwenpolder is zo'n aangewezen plek waar tijdens het seizoen de ruimte begint te dringen. Het ligt aan de windrichting hoeveel we van dit strand kunnen gebruiken. Het probleem is het grootst op het moment dat de wind aanlandig draait. Dus dat die recht het strand opkomt. Dan zitten wij met onze sport op een mooi strookje langs het strand. Maar iedereen zit in hetzelfde strookje. Daarom heeft deze kitesurfschoolhouder een wens. Toch meer ruimte geven aan de sporters in dit geval. Dus gewoon gebieden waarvan misschien nu gezegd wordt, dat moeten we nog heel erg onderzoeken. Het gewoon op die plekken toe gaan laten. De gemeente Veren is verantwoordelijk voor het strand van Vrouwenpolder. Zij hebben ook met andere partijen dan de kitesurfers te maken. Het is wel altijd goed om eerst alle partijen van tevoren te informeren en te kijken, jongens, wordt dat gedragen, ja of nee? We zitten daar niet alleen en ook een kitesurfhouder, schoolhouder niet, natuurorganisaties, maar ook vanuit perspectief vanuit de badgasten. De Stichting Strandexploitatie Veren, die weten precies wat op zo'n plek gebeurt. Daar zit een hoofdstrandwacht, die houdt de boel in de gaten. Dus dat proberen we altijd in gezamenlijk overleg te constateren, jongens, kan iets wel of kan iets niet. Ik snap dat er heel veel partijen wat over willen zeggen en dat daarom ook zo lang duurt. Maar voor ons zou dat de oplossing zijn en zouden we ook gaan zien dat die problemen helemaal niet zo groot zijn als dat men nu verwacht eigenlijk. Meerdere partijen zijn dus verantwoordelijk voor het toewijzen van een kitesurfplek, zoals bijvoorbeeld Rijkswaterstaat. Zij konden alleen schriftelijk een reactie geven. Op dit moment vindt de evaluatie van alle Natura 2000 beheerplannen in Zuidwest-Nederland plaats. En ook kitesurfactiviteiten worden daarin meegenomen. Het ziet er dus niet naar uit dat de kitesurfers komende zomer meer ruimte krijgen. Fabio Jacobsen, Dylan Groenewegen en Alexander Christophe. De snelste sprinters starten vanmorgen in Terneuzen voor de 110e Scheldeprijs. Vorig jaar mocht er geen publiek komen kijken, vandaag weer wel. Enige Zeeuw aan het vertrek, eerstejaarsprof Jochem Kerkaert uit Schoondijken. Voor mij is het natuurlijk een thuiswedstrijd. Voor mij is het maar 20 minuutjes rijden, dus ik kon mezelf gewoon lekker thuis voorbereiden op deze koers. Dus dat was wel heel relaxed. Kerkaert heeft het afgelopen jaar veel pech gehad. Hij brak zijn bekken en sleutelbeen, maar de afgelopen weken gaat het beter. Vandaag wilde hij vooral ervaring opdoen en genieten. Ik heb er natuurlijk altijd al van gedroomd om aan dit soort koersen mee te doen. En je ziet al die mannen natuurlijk altijd rijden op tv en nu rijden er dan zelf tussen. En dan ook nog in eigen provincie. Dus ja, dat is super gaaf om te doen. Om 1:15 start Kerkaert en de overige 136 renners vanuit Terneuzen voor bijna 70 kilometer door het Zeeuwse land. Succes allemaal en tot eens morgen. En wij hadden niet de rechten van de wedstrijd, dus verder geen beelden in deze uitzending. En de wedstrijd met finish in Schoten, vlakbij Antwerpen, is nog bezig. Bij de digitale aanval vorige week op onder andere woningcorporatie Lesco in Vlissingen zijn gegevens van huurders gestolen. Van een klein aantal, zegt Lesco, maar de corporatie weet niet van wie en wat ermee gebeurt. Inmiddels is duidelijk dat een hackerscollectief uit Rusland achter de aanval zit.
Dat eiste losgeld, maar Lesco en de 7 andere getroffen woningcorporaties hebben besloten om dat niet te betalen. Deze beelden kennen we allemaal nog wel. Het weggeslagen fietspad op de duinen bij Nieuwvlietbad. Begin dit jaar zorgde een storm voor grote schade aan de duinen en het fietspad. Het waterschap is begonnen met de aanleg van een tijdelijk vervangend fietspad. Dit doen we nu. Gelukkig nog voor de Pasen dat de drukte op gang komt. Want anders moeten je duizenden mensen over een paadje van 1,5 meter. En ja, dat zou toch wel een probleem worden. De toezichthouder wist na de storm niet wat hij zag. Ik werd toch al heel wat jaren bij het waterschap, maar dit had ik eigenlijk nog nooit gezien. Ja, en dit fietspad is dus tijdelijk. Of er een blijvend fietspad komt, is nog niet zeker. 1 april verloor Alfa zijn bril. Aprilletje 6 verloor Alfa zijn fles. Fles staat voor Vlissingen. Het rijmpje gaat over de bevrijding van Vlissingen in de 80-jarige oorlog. Vandaag precies 450 jaar geleden. Een belangrijke gebeurtenis in de geschiedenis. Maar in Vlissingen is er maar weinig van terug te zien. Ja, welke sporen zijn er eigenlijk nog van deze roemruchte dag in de Vlissingse geschiedenis? Nou, eigenlijk heel weinig. Want de 4,5 eeuw sindsdien is Vlissingen heel erg veranderd. Maar hier, deze plek, is toch wel een belangrijke plek geweest wat verbonden is aan de opstand in 1572. Dit is een herdenkingssteen van Don Pachebo. En zijn naam is heel erg verbonden aan de opstand hier in Vlissingen. Want hij arriveerde namelijk enkele dagen na 6 april, niets vermoedend in Vlissingen. Hij was gestuurd door de beruchte generaal Alfa, maar hij wist niet dat de stad al was overgegaan in de handen van de watergeuzen. Dus hij kwam hier in Vlissingen en werd prompt gevangen genomen. De Vlissingers moesten niets meer hebben van de Spanjaarden. 6 jaar lang hadden ze honger geleden, omdat al het eten op gezag van Alfa naar de Spaanse troepen ging. Op 6 april nam de bevolking het heft in eigen handen. Ze wachten niet op de watergeuzen die zojuist een Briel hadden bevrijd, maar begonnen zelf te vechten. Een moedige zet, volgens Van Gent. Het idee dat je als volk strijdt voor je vrijheid, ja, dat is eigenlijk nog heel actueel. En het is ook heel goed om te realiseren dat wij hier in Nederland ook eens deze strijd hebben moeten voeren. Kapitein Don Pacheco zat uiteindelijk een maand gevangen in het gebouw waar nu reptielenhuis Iguana zit. Hij werd opgehangen op het Bellamypark. Op die plek ligt nog een gedenksteen. Maar het enige wat nog echt uit die tijd stamt is de helm van Don Pacheco. Die maakt nu deel uit van een expositie in het Zeeuws Museum, zodat iedereen het verhaal van de Vlissingse opstand kan leren kennen. Wij hebben het eigenlijk zo gericht op een zo breed mogelijke doelgroep. Dus inderdaad echt ook kinderen, maar ook gezinnen en ook mensen die het verhaal niet kennen. Ja, die zullen het allemaal interessant vinden, denk ik. Want we laten het op verschillende manieren zien. Met tekeningen, maar soms is er ook wat meer uitleg. Soms wordt er ook wat dieper op ingegaan. Dus we proberen het, met allerlei middelen eigenlijk op een frisse manier het verhaal te vertellen. Tastbare bewijzen van de opstand zijn er dus amper meer. Maar we hebben nog wel het beroemde gedichtje van slechts 2 zinnen. De watergeuzen die landden op 1 april bij Den Briel, vandaar Alfa verloor zijn bril. En op 6 april viel toen Vlissingen als eerste belangrijke stad in handen van de watergeuzen. En vandaar op 6 april verloor Alfa zijn fles. En het is natuurlijk een prachtig gedichtje, hè, wat dus heel treffend weergeeft wat hier in 1572 is gebeurd. Op 1 april verloor Alfa zijn bril en op aprilletje 6 verloor Alfa zijn fles. Ja, niet veel van terug te zien in de stad, maar dit jaar dus toch iets meer. 2022 is uitgeroepen tot themajaar, met op allerlei manieren aandacht voor de opstand uit 1572. Met onder meer een speciale krant en de bevrijding van de Spaanse bezetters wordt nagespeeld op Paaszaterdag. Wij Zeeuwen zijn tijdens 2 jaar corona een stuk minder gaan sporten. Vooral teamsporten merken dat in het teruglopen van het aantal leden. Zeeuwen zijn wel vaker individueel gaan sporten. Denk dan bijvoorbeeld aan tennis of golf. Maar er is 1 sport die we door corona het meest zijn gaan beoefenen: wandelen. En dan zou je denken dat wandelverenigingen daarvan profiteren. Maar nieuwe leden heeft dat nog niet opgeleverd. Wandelvereniging De Vrolijke Tippelaars uit Vlissingen had zich rijk gerekend bij het begin van corona. Zeeuwen trokken massaal de wandelschoenen aan en dat moest wel nieuwe leden opleveren. Maar helaas, de mensen lopen liever voor hun eigen en niet georganiseerd in groepen. Wandelaars willen het liefst zelf bepalen wanneer ze lopen. Maar volgens Bianca is wandelen juist leuker om in groepsverband te doen. Je gaat gezellig met elkaar weg. Je loopt in heel Nederland en België. Je komt op plekken waar je normaal nooit komt. Doe je een ommetje thuis, dan heb je toch iedere keer dezelfde omgeving.
Mensen willen wel sporten en bewegen, maar zonder verplichtingen, ziet Sport Zeeland. Flink wat clubs zijn 10 tot 20% van hun leden verloren. Ik denk wel dat de corona effect heeft gehad op de manier waarop we ons leven inrichten. En ons dagelijks leven. Nou, als je daar heel weinig aandacht voor hebt gehad als club, dan kan het effect hebben op het aantal vrijwilligers wat betrokken is binnen jouw club. En dat heeft gevolgen. De Vrolijke Tippelaars hadden een paar jaar geleden nog ruim 50 leden. Maar door vergrijzing, het ontbreken van nieuwe leden en corona is het teruggelopen tot iets boven de 40. We hopen dat we toch nieuwe leden krijgen. Maar zoals het er nu uitziet, verwachten we dat niet. En ik denk dat verenigingen die heel kwetsbaar waren, dat nu ook echt naar boven is gekomen. Dat die kwetsbaar waren. Nou, die moeten misschien ermee stoppen. Ja, en dan komt er misschien een eerlijker overzicht van het aantal verenigingen wat bestaansrecht heeft en wat de toekomst ook aan kan. En dat is bij heel veel clubs het geval. Vooral bij teamsporten. Het aantal leden loopt terug en die plekken worden niet meer ingenomen door nieuwe spelers. Ik vind die vorm van omnivereniging of een samenwerkingsverband, het hoeft niet altijd verborgen te zijn in één entiteit. Maar samenwerken op kernniveau, dat gaat echt heel veel helpen. Dus een vereniging gaat veel samenwerken met omliggende dorpen. Maar ze kunnen ook meer sporten aanbieden. Denk bijvoorbeeld aan een voetbalvereniging die wandeltochten aanbiedt. Maar daar worden ze bij de Vrolijke Tippelaars niet zo blij van. Wij noemen het illegale tochten. Die vallen niet onder de Nederlandse Wandelbond. Dus voldoen ook niet altijd aan de eisen. Wat vinden jullie daarvan? Ja, voor ons is dat niet leuk. Toch is het een verandering die vaker voorkomt in de toekomst volgens Sport Zeeland. Dat om clubs ook in de toekomst levensvatbaar te houden, want het aantal leden bij sportvereniging blijft nou teruglopen. Gewoon goed rond je heen en probeer niet tot de laatste snik je vereniging overeind te houden. Eigenlijk in de wetenschap dat je het weet dat je het volgend jaar er niet meer redt. Bij de Vrolijke Tippelaars is het kwartje intussen gevallen. Zij gaan in Zeeland meer samenwerken. We hebben pas een vergadering gehad met de 3 Zeeuwse wandelsportverenigingen om toch te kijken om wat meer samen te gaan werken. Hoe kunnen we meer wandelaars, hoe kunnen we de wandelaars meer conform en plezier geven en hoe we dat samen kunnen doen. Want Bianca zal zich tot de laatste snik inzetten voor de toekomst van de Vrolijke Tippelaars. Het was een zwaar bewolkte dag met af en toe regen en flink wat wind. Het werd 10 tot 12 graden. Vannacht en morgenochtend kans op enkele flinke buien, mogelijk met onweer. Later op de dag klaart het op. En die stevige wind, die blijft. Graag verwijs ik u nog even naar onze website. Daar een verhaal over een plaatjesruildag in Vlissingen. Even de plaatjes bemachtigen om je boek vol te krijgen. En je verwacht op zo'n dag een hele stroom kinderen, maar dat was hier niet het geval. En hoe dat allemaal precies zit, ziet u op omroepzeeland.nl. En inmiddels is ook de Scheldeprijs gefinished. Alexander Christophe heeft gewonnen. Zo, dan zijn we rond, denk ik. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.